voor meubelen? Wie bevallen dicht die meubelen, Polly? Die Emily om die paar meubelen. En waar voor meubelen? Rotzooi. Dat schooltje niet, dat ze ligt er ergens. En ik laat een symbool van rozenhout in een renaissance canapé. Dat is onvergeeflijk. Billy Logan zag nog tegen mij, koop maar een klein stukje van dat niet dat zwijn. Die heeft zo digneerd. Die verrekte buk die zo gelezen hebt, ze hebben de gek gemaakt in de kop, Polly. Iedereen uit het zo. Nou, dat belicht op de uitzondering. Ik laat op die vodkens kregen met die uitzondering. Ja, dat doen alle moeders, maar dat baat helemaal niks. Want de liefde is... De Polly, nu gaat mij niet te wiet. Ik geloof mijn liefde niet aan. Ik laai om je oren met die liefde. Geef me die onions. Ja, Jenny, lezen met de hand. Dat gaat rustig goed in bus. Een grote erfenis. Nee, geen grote erfenis. Zie ze wie het moet in ene keer. Alleen de leven wil, leef met plezier. Doe, ongeziever. Doe ik zeker dat ik niks weet van dat gedeuns met juffrouw Beecham, hè? Ik kost dich die echt wel uitkratsen. Serieus, Lucie. Du bist toch niet zo stom dat je jaloers bent op Polly? Was ze dan niet met haar getrouwd? Doe, Beecham. Dat zullen verre zijn. Ja, dat zullen verre zijn. Nou, dat zullen verre zijn. Ja, dat zullen verre zijn. Aan de wet. En de wet is er zuiver en alleen voor gemaakt om die uit te buiten die er niks van begrijpen of die er zich op pure nood niet aan kunnen haaien. En iedereen die van deze uitbuiting zijn deel wil hebben, zal zich dus streng aan de wet moeten haaien. Zo wie het in opera's nog altijd wordt gesteld, hoe genade voor recht nog altijd telt, is voor dat je het wet de ozel verdwenen en de bode te paard van de koning verschenen. De